Dat is het mooie van dit soort papier, is dat die dat je heel lang kan doortekenen zonder dat het verzadigd raakt. Je kan het dus rustig opbouwen van grijs naar steeds wat lichter, witter. Vierkant krijtje, iets zachter. Goed, ik ben nu met het zachtste pastelkrijtje aan de gang gegaan. Dat geeft uiteraard het meest witte effect. Voor de laatste toetsjes waarbij ik probeer ervoor te zorgen dat het wit zich concentreert op bepaalde plekken. Hè. Dus het gevaar dat je hem helemaal wit maakt en dan raak je natuurlijk je plastiek kwijt, hè? Je plooitjes. En dus ik ben begonnen met pastel potlood, dat is het hardste. Die geeft een wat grijzig, in vergelijking met die andere, geeft het een wat grijziger effect. Het is wel wit, maar het geeft een wat grijziger effect. Dus je bouwt het daarmee op. Toen heb ik een ietsjes harder krijtje gepakt. Een witte carré. Kan je net weer wat opwerken. En Van Gogh, ja, deze heb ik ook nog even gebruikt om uit te proberen. Dat is wel handig. Dus Van Talens, Van Gogh krijt. Die zijn weer wat zachter dan deze. En het grappige van dit is dat je, omdat die vierkant is, kun je er mooi van die vlakjes mee maken. Het is een beetje alsof je schildert met een platte kwast. He, dus je werkt niet in lijntjes, maar je werkt als het ware in vlakjes. Beetje vergelijkbaar met zo'n schuin afgesneden Prislonkwast. Die vond ik tussen mijn spullen, ik denk, ik zal hem eens proberen. En ja, toen de laatste toetsjes met softkrijt. Dit is Rembrandt. Ik zou zelfs nog een nog wittere op kunnen zoeken. Van Sminken. Dit is smink, alleen ja, het is geen wit. Het is een beetje geel-wit. Kijk of dat wit een beetje oplevende, werken met heel licht geel. Ik weet niet of het misschien is geen eens zichtbaar op de camera. Nu laat ik het even hierbij. Ik zal nog eventjes wat inzoomen. Je kunt ook zien dat ik hier heb. Ik heb dus niet het hoogste wit tot aan het randje laten lopen. Omdat ik het effect wil houden. Dat er natuurlijk een ruimtelijke vorm in zit. Hè? Dus aan beide kanten. Deze kant ook. Zoals je zag heb ik wat geel erin verwerkt. Gele stipjes geeft misschien een wat zonniger effect aan het wit.